Naomi, Limburg en Subira. Zo heten de 3 nieuwe bewoners van Zoopark in Overloon. Ja, fantastisch. En wat voor inwoners. Hè? Ze steken aardig hun nek uit al gelijk met z'n drieën. Prachtige aanwinst ook. Ik moet zeggen, de behuizing en de ruimte waar ze zitten is schitterend. Blijkbaar vonden de 3 giraffen dat ook, want ze wilden het binnenverblijf die dag niet verlaten. Nee, ze blijven even binnen. Ze moeten echt nog even wennen. Ze zijn nu in een lekkere, veilige omgeving. En dat is prima. Ze komen wel vanzelf wel een keer naar buiten. Maar daar kon het toegestroomde publiek niet op wachten. En er ontstond dan ook al gauw grote drukte bij het binnenverblijf. De giraffen zijn dus een extra toeristische attractie. En eigenlijk zo ook het dorp Overloon is eigenlijk een beetje onze toeristische poort. Met nogal wat voorzieningen en daar past dit perfect in. Als je kijkt naar mensen die hier op vakantie komen, verblijfsrecreatie, dat hebben we hier. Die hebben voor hun dagsbesteding kunnen ze met mooi weer hier naartoe, met minder goed weer naar het Oorlogsmuseum. Er is van alles te doen, dus echt een prachtige aanwinst. Een aanwinst die verwelkomd werd met muziek en dans en waar honderden mensen op afkwamen. De telelenzen waren echter overbodig, want zoals gemeld bleven de dieren binnen. De 3 giraffen kwamen overigens niet rechtstreeks vanuit Afrika. Ja, de giraffen komen uit Polen, Duitsland en Tsjechië. Het zijn 3 vrouwen. En het was heel spannend even met het transport. Of dat ze er wel uit zouden komen en weet ik veel wat allemaal. Maar uiteindelijk hebben ze het supergoed gedaan en ze hebben een plekje wel gevonden. Giraffen zijn van nature erg schuchtere dieren en worden met uitsterven bedreigd. Ja, dit zijn bedreigde diersoorten en als dierentuin werk je dus ook bij aan het behoud van die diersoorten en dat doen wij ook. Giraffen hebben iets statisch ook. De kijken wat uit de hoogte en het is trouwens heel leuk hoe ze ook gedaan hebben dat je ze op hoogte kan zien. Zodat je de kinderen niet echt naar ze op hoeven te kijken, maar ze ook een beetje recht kunnen aankijken. Het zijn hele prachtige statige dieren ook. Maar behalve giraffen was er nog meer nieuws. Meerkatten, om precies te zijn Brazza-meerkatten. En dat zijn, anders dan de naam doet vermoeden, aapjes. Ja, de Brazza-meerkatten is uniek, sowieso de combinatie van netgiraffen en Brazza-meerkatten in Europa. Dus daar zijn we echt heel erg uniek mee, dat is superleuk. Daar zijn we ook heel trots op dat we dat hebben kunnen realiseren. Want het vraagt natuurlijk wel aanpassingen uit het verblijf, maar ook binnen. De Brazza-meerkatten, we hebben er 4. Het is een foksituatie, dus het is een mannetje met 3 vrouwen. En die zijn ook afgelopen week binnengekomen. Dan kan je iets vertellen over het gebied, want ik zag een bus staan. Ja, het nieuwe gebied bij ons buiten. Ja, dat is het eiland noemen we dat. Nou, dat hebben we helemaal ontwikkeld. En inderdaad hebben we een bus neergezet waar bezoekers in kunnen om naar de giraffen en de Brazza-meerkatten te kijken. Als ze er gewend aan zijn om buiten te komen. Maar daarvoor was het blijkbaar net 1 dag te vroeg. Want naar het schijnt houden giraffen zich strikt aan gemaakte afspraken.